Het zocht er vrolijk uit op het Tjoekelmar bij Dalsterhuizen. Sneun de monen om jelwijd zien. Maar in de rim van de dij helpt de wien on. Nee, wien krijgt 5, maar uitzitters naar 6. Een grote omschakeling van de ijszielers naar het mistige en restige waar van de vreeds. De meesten hien klauwen, het spul op het ijs te horen. En Jan Heida, de titelverdediger, hier mij nummer 434, vreet nog een tweede plak. Sneun hier hij het hartstikke dreig. Hij is 3 zuil. Hij heeft een bal zuil voor minder wien. En iets vlakker zuil voor de tussenin en een vlak zuil. Ja, eigenlijk zou nou dat vlakke zuil erop moeten, maar heb ik maar het bal het zuil zield en nu zet ik dat oren erop, de tussenin zuil. Dus ja, ik ken niks meer verhoren. Dus ik moet nou gewoon het beste reformatie en dan ja. We treffen een oude bekende van de simmer, Berend Mink, scootjeskipper van de hele mannen. Maar winterdijs staat er op het ijs. Nou ja, winter is hobby ijsziel. En ik had zelf jaren dienen en nu ben ik wat coach en materialen maar van mijn zoon Joop. En die doet het maaien. Maar ja, zo'n fors bestuur dat ik hij is hij maar een maandje en het wordt nog hut. Dus ik hou mijn hart vast, als ik eerlijk ben. Joop Mink, hier uiterst Ros, die had het heel zwier op het Tjoekelmar. En de vlagen hel je uit. En helemaal Ros in beeld is te zien dat Mink zijn boord net meer onder controle houden kan. Jan Heida had tussen orenijzers onder de boordingen. Normaal voer ik mijn platen, omdat het dun, hij is enorme snierdun, die ben vrij heeg. En dus ja, deze schaatsen die ben wat platter. Dus er komt vrij snel maar het hout wat er omheen zit, komt in die dun. Dus dat remt verschrikkelijk. En met deze heroïne is het eigenlijk, ja, dan ga je zomaar in de ruimte. En dat gebeurde ik een wedstrijd. Dus nou ja, ik hier geen keuze. Dus nu heb ik deze ben 90 graden en die ben goed scherp. Dus nou, ja, ik hier een beetje de gak genomen van nou, het waait het. Dus hij gaat er wat terug met deze schaatsen. Dus dat gaat op zich dat wel. Joop Mink kiest ervoor de vierde race te verlitten. Hij vertrouwt het net meer. Ik word vergeleken met de eerste 2 wedstrijden net uitschouwen. Dus ik ben een slag in de rond gegaan bij de benedenste tonnen en toen ben ik uitgeskijd. Want ik had nog een harde windzuiltje lezen en ik denk of die zet ik erop of ik sky helemaal uit. Want het is hobby, dus ik wil het spel ik net fijn ha. Ik denk dat het de meesten wel aardig te hut waait, maar van de andere kant, daar leer ik van. En de wien helpt meer en meer aan en de loft berent. De 5e start is dit van Jan Heida. Hij weet dat hij zijn titel kwijt is, maar het zoande plak in het tussenklassement. Maar beziekert er toch nog wat van te meidje. Het waait uit het ricket en dat levert spectaculaire beelden op. De meesten krijg onder de druk van de wien. En het is Jan Heida die je naar de finish vlucht. En die zocht dan zijn collega Sven Koster in de zwerigheden komen. Sven Koster wordt uit de boot smitten. Maar gelukkig markeert er verder neer. Ja, het levert hem tijdverlies op, maar geen lichamelijke scheer. En Heida finish dus voor Koster, die de wedstrijd al uitzielen zal. En wordt door de familie Mink nog 1 keer berieën, toch maar het hudde windtuigje erop en nog 1 keer zielen. En mij vertuten, want Joop Mink eindigt op een heel creërs 5e plak in de B-groep. Dan Jan Heida, in Olis met Berend Mink. De laatste race. Moeten we nog wat verhoren. De wien wordt nog zwidder, er komt nou ex snieën bij. En nog 1 keer komt het circus los op het Tjoekelmar. De oerwinning gaat uiteindelijk naar Piet Hopma-Seilema voor Dennis de Ruiter en Ruud Hogeboom. Jan Heida maar de dwaan bij het zoande plak. Dit kampioenschap is verschrikkelijk moeilijk. Tuurlijk ging je ervoor, maar je weet gewoon van tevoren al een beetje van oh, waar je staan. Je bent aan het trainen met elkaar en je bent aan het proberen. En nou ja, dat we nou... ik denk... Het is een krijgt dynamisch. En voor het hier gewoon volle met snelheid. En dan ga je heel oors het kampioenschap in. En nou maken ze het beste ervan. En, nou goed, op zich is het net heel slecht, maar ja, je wil winnen. Dus, ja.
verder.